Beetje salmonella. Ja, 16 man hier, een plekje voor. 7. Dan wegwezen. 25. Ja, ik zie hier 20 man. Ga op tafel zitten, jongens. Kom op. Oh, een chic aardappeltje. Ja. Dat is wel een heel chic aardappel. Er zit nog een lapje omheen. Dat hebben jullie weer eens goed voor elkaar gekregen. Kijk. En dan een erpeltje erbij. Een beetje die geforceerde kleur. Ja, dat is het ook, hè? Ja, het zijn seniorenporties, dat zie ik wel. Seneca porties. Hou je mond. Oké, zo maar zo aan tafel. Kijk.